Het is koud. 4 februari, moas betiet. En het is nog stil in Vinkleester. Hector Livius van Heemstra en zijn vrouw Lucia Catharina van Scheltinga hebben de dwarren van haar vogelsangstaten stiefdicht. Niet alleen om sneeuw en wienboeten te horen, maar vooral om vreemd volk op te keren. Want er is een hoop rebellie in Friesland. Het gaat om de macht. De macht tussen de oude adel en de patriotten. De patriotten hadden de strijd feitelijk al woen. In 1794 kwamen ze met hulp van de Fransen aan de macht. En de oude regenten die waren naar huis gestuurd. En de koninklijke Nassau aan de kant zet en er kwamen nee, radicaal regeer. Oh, democratie. Ja, maar het joeg een soort onrust. Niet alleen bij de bewoners van Vogelsangstaten, maar in de dorpen en de steden, daar broeit het. Maar Joet, 4 februari 1798, broeit het net alleen. Joet zal de vonk oerslaan. De vlammen in de pannen. Joet zal het baren. Zullen de patriotten uitrekken worden. Tje, daar looit kolm. En daar zal het heven. En daar, Kolmersweg. En de Westereen. En daar sammelt het volk hem al. Politiek kan spannend wezen, zelfs in Friesland. Onder eind van de 18e eeuw stier het bestuur van onze provincie flink op zijn kop. In de jaren van 1796 om het en mei 1798 wie Friesland zelfs het meest radicaal, revolutionair bestuurde gewest van de Republiek der 7 Verenigde Nederlanden. Het wie een roerige tijden, met maatschappelijke onrust, vluchterij en deden. En het eindresultaat wierp er vast net wat elke ene stribben hier. De vrijheid die het alle gewesten heen, waard in 1798 inleveren en Nederland waard een eenheidsstaat. De Bataafse Republiek, centraal bestuurd uit Den Haag. Qua daarna waard Nederland zelfs net volle meer als een onderdeel van het grote Frankrijk van Napoleon. Ja, het binnen roerige tijden aan het eind van de 18e eeuw. Het hele land, de hele politiek, die stiert op een kop. Vooral in Den Haag en Amsterdam. Maar ook in Fransje, academiestad. En in Ljouwert, dat de Nassau's wennen. En daar zitten nou de patriotten die de provincie besturen. Maar in het dorpen, ach, ze praten wel eens over politiek. Ze eenmaal zeuren er wordt wat om. Maar ze hebben het hier gewoon te druk met het werk. Met de familie, met hun huisje. Zo, want in deze streek van Eermesson, Groen en Heide, daar valt het net aan om je te vertellen. Nee, Jermoede, hier weten ze wat het is. Zo om het jaar 1780 in gaat het min met Nederland. Er is, na de tijd van Marijke Mooi en de Ljouwerter Nassau's, een nieuwe stadhouder, de baas in ons land. Willem V. Willem V is net bepaald populair. De gouden eeuw is al een mooi skoft voorbij en het optimisme van de 20e eeuw is voort. En slimmer nog, de economie staat in. Dat komt mooi omdat er oorlog gevoerd wordt met Engeland. Handel en schipvaart komen stil te liggen en krijgt daarvoor in Nederland altijd het meeste geld aan. Meesten beginnen te klaaien en jouwen de stadhouder de schuld van de ellende. Sinds tjinstanders organiseer je haren in een zogenaamde patriottenbeweging. Dat is een brede groep van burgers die het bestuur van het land oorzaken wil. De patriotten die willen dat meer mensen toegang krijgen naar de politieke en bestuurlijke baan en net alleen de oude regenten. Die patriotten, ja, het klinkt vanzelf wel sympathiek wat ze willen. Maar hier in de woorden wat ze er net zo volle van haar. Wat dat nijerwetse gedoog, dat droktemakkers bent. Een van de mannen die het goed van hem jaren lid is Salomon Levy. Salomon Levy? Ja. Nou, dat klinkt net echt als de naam van een woordpiek. Nee, klopt het. Salomon Levy is een jongen die de Duitsland waar hierheen komen weer.
Levi is een keertman. En het enige dat niet keerpje kist, dat is de leefde. En dat vindt er hier. Hij trouwt met een prachtige vrouw en hij krijgt een paar dochters. En hij wil nooit weer voort uit de Westerheen. Hij wil hier oud worden. Maar het laatste, dat zal net slagje. De leider van de Friese patriotten is Koert Lambertus van Bijma. Hij beziekt zo vol mogelijk mooistanders te krijgen en op die wijze gaandeweg de macht over te nemen. Maar dit leek het in 1784 te misleren. In 1787 beziekt het Van Bijma het wel. Nou, met geweld. Een groepje patriotten neemt in Fransje de wapens op om een echte staatsgreep te plegen. Maar Willem V liet hem niet samen verjooien. Hij vreeg het Pruisische leger om help. De Pruisen komen graag even uit Duitsland bij om haar goede boerman Willem V te helpen. Het leger is zo sterk dat de patriotten net eens de slag ondoren. Ze naaien vlug uit en vlechten naar het Boeteland. Een van de bekendste patriotten die het land verlitten had, is Eise IJzinga. Een soort patriotten loeken naar Frankrijk. Daar is een revolutie ondergaan. De machtige koning Lodewijk XVI wordt verjagen. En het volk zelfs neemt de macht in handen. Als de Fransen in 1794 Nederland binnenvallen, steen je dan een soort mensen op straten te joegheien. De patriotten komen mooi waarom en nemen de bestuursplakken in. Ze maken een eind aan de macht van de oude regenten. Dat gaat niet altijd lekker vreedzaam. De graven van de Nassaus in Ljouwert worden schijnd en plonderen. Er wordt zelfs voetballen met de schedels van de Nassau. Ja, dat doet zeer verzeld. Ja, net voor de Nassau, want die vielen er niet meer van. Maar wat voor de meesten die het wel wies weer met die koninklijke familie? Ja, als allemaal uit de buurt hij hier in Kolm melden matten voor de keuring van het burgerleger van de patriotten, dan is er op eens iemand die het roept: Oranje boven! Ja, nou gebeurt er niks. Maar Abele Ruitses die de dochter in 1798, die mat het beleiden. Die werd oppakt en die bedarret in de nacht van 2 op 3 februari in een kelder van het oude jeugdhuis. Het nijs van de arrestatie van Abele Ruitses gaat als diggelvuurterde worden. Kolm, Oud-Woud, Veenkleester, Kolmersweeg, Zwijgerbosk, de Westerheen. Wat er nou? Heet daar? Wat er nou? Hè? Ja, het is vooral Salomo Levi, hè? Die spuit raak woord en hij is net in zijn woord, man. Belinda! Daarheen! Pak de zeen op schouder en we zitten sneeën, die patriotten. Maar er is meer te redden. Zou het net volle beter, efficiënter en praktischer wezen, zo vreeg je een protemeesk haar aan, dat al die Lietse zelfstandige provincies haar onafhankelijkheid inleveren en haar onder één centraal gezag deljouwen. Nederland moet een sterk bestuur in Den Haag krijgen. In de winter van 1798 vindt een staatsgreep plak door de voorstanders van deze eenheidsstaat. Holpen door de Franse troepen wordt de eerste Nederlandse groenwet invierd en ontstaat weer een nijbestuur. De Bataafse Republiek. De gewesten verliezen haar vrijheid. Dit is net in het voordeel van Salomo Levi en Simon. De patriotten die zullen haar macht verdwijnen. En nu ik nog opskwor in Kolm, er wordt keihard optredens in de demonstranten. Er vallen slachtoffers. Er vallen deren. 30 man. En 168 man worden oppakt. Gelukkig dat het winter is. Want er is halt geen kerel meer oer om te arbeiden. 30 deren. En waarvoor? Het hier als heel dan net hoegt. Het wie als zo goed als dien met de patriotten. Nederland hier een nieuwe regeer. De Bataafse Republiek. De Bataafse Republiek zal net lang staan houden. De Franse heerser Napoleon stuurt eerst zijn broer Lodewijk naar Ierland om hier het regeer over te nemen. Even later besluit Napoleon dat Nederland gewoon een onderdeel worden had van Frankrijk en onder zijn zessenschip valt.
Pas in 1813 komt er een eind aan de Franse tijd. Nederland wordt weer zelfstandig. Maar de oude onafhankelijkheid van de gewesten komt net meer waarom. Tenai blijft Friesland onderdeel van wat nou het Koninkrijk Nederland jitten zal. Het is voorgoed gebeurd met de oude Friese vrijheid. De zoon van stadhouder Willem V wordt koning. Koning Willem I. Er breekt weer een nieuwe tijd om. En in Kolm wordt het weer rustig. De deren worden begroeven. En de molen worden vrijlitten. Op Twanai. Zij worden ongewiest als de ongevierders van het Kolmer oproer. Jan Binnes van Oudwoud. En die Jood uit de Westerheen. Salomon Levi. Ze krijgen de deerstraf. Het zwut van de boel maakt het een eind aan harde lippen. Is dit een prachtig gezicht? Bootjes, wetter, gruiden, smoekdwarp, warme zinnen, zoele wien, wiedemar, echt green en gas. Wat een prachtig landschap. Typisch Friesk. Typisch Friesk? Dit? Is Vlieland dan net typisch Friesk? Of Schiermonnikoog, of de Stellingwerven, of de Woorden, of de Bouwhoeken, of het Beeld, of Gasterlaan, of de Gruithoeken, of Drachten. Wat is het meest typisch Frieske plak van Friesland? Nou, hè? Joost mag het weten. Ja, Joost mag het weten. Maar één ding is wel wis. Als je de kaart van Friesland pakst en de mast maar een posse daar een roente omheen loeken, de waterland die toch even gemak even net mooi, dan zegt de ene possenpunt jedel. Zie je? Grauw. Grauw is het centrum van Friesland. Hier. En daar ben ik. Grauw. Lekker aan de pik maar. En hier, in het centrum van Friesland, ben in de 19e eeuw een familie die een belangrijke rol spelen had bij het uitzieken van wat nou typisch Friesk is. Vier broeren winnen het. De broeren Halbertsma. De jongste dat wie Eeltje, die wie hier huisdokter en hij wie Skruwer. En de boppe is Binnert. Hij had de basislijn voor het grote houtbedrijf in Grauw. En dan eerst ik naar Tjolle. Hij wie sieshandelaar. En de oosten, ja, de oosten dat wie Joost. Joost Hiddes Halbertsma. En Joost wist haast alles van Friesland. Joost wie een libbende Frieske encyclopedie. Hast toch een vraag over Friesland? Joost, bij het weten. Als er één persoon is die je met jucht en reden verkiezen kunnen zoeken naar Mr. Friesland, dan is het wel Joost Hiddes Halbertsma. Geen iemand had zoveel werk verzet, geen iemand had zoveel invloed gehad om het eigene van Friesland mooi uitkomen te laten als krijgt hij. Halbertsma verdiept hem in de geschiedenis, zocht naar oude verhalen, die onderzoekt naar oude culturen en sammelen ook nog eens alles wat met de Frieske identiteit te maken heeft. Zijn huis weer zuiver een echt museum. Het werk van Halbertsma wie een voorbeeld voor een heel soort orenmeesken in die tijd. Die wien benauwd dat in het nieuwe Nederland de Frieske cultuur verlengen zou. En spannen haar in om taal, literatuur, kunst en folklore in leven te houden. Net verneerd wie de sammeling van Halbertsma het begin van het Friesk Museum. Ja, hij sammelt alles wat los en vers zit. Kleren, huishoudark, meubelstikken. Maar ik verhalen, gewoontes en gebroeken. Alles wat hem typisch Friestal liegt, dat tikt er op een kop en dan sleept er maar een hoes daar. Een fanatieker is het. Ja, als je een hoes groot genoeg was, hier dan hier de grif een scootje in de keler zet.
als een gek is er ondergang. Het liep het haast maniakaal. Maar Halbertsma is niet de enige. Het garrien en bewarien van eigen streekproducten, eigen folklore, dat jij ik zo'n beetje bij die tijd. Want de veroorte soort, er ontstaan alle nieuwe landen. In de 19e eeuw krijgt Europa zo'n beetje de vorm zoals we die nu kennen. Willem I is de nieuwe koning van Nederland, dat dan ook nog België bij het. Er is een sterke regering en de tijd dat het provinciebestuur van Friesland nog een soort te sissen hier, is definitief voorbij. Nederland is een eenheidsstaat geworden. Zo gaat het ook in de rest van West-Europa. Zelfstandige gewesten gaan hield het meer op in nieuwe landen. De losse Duitse steden verenigen jaar. En in Italië gebeurt hetzelfde. Mensen die in Lietse gebieden wonen, maar in eigen cultuur, worden je toch bang dat haar eigen niet verlengen zal. Ze beginnen onderzoek te doen naar wat ze nou krijgt binnen. Wat haar identiteit is. Ze willen uitvinden wat oude volksgebruiken wij komen. En toch haar best die in kaart te brengen en vast te lezen. De nieuwe regeringen moedigen dit ook om. Zo wordt niet alleen de eigenheid van een bepaald gebied beschreven, maar ook de overeenkomsten met andere gebieden binnen in je land. Zo denken de regeringen zullen de verschillende groepen mensen haar goed thuisvullen in haar nieuwe land. Cultureel nationalisme nemen ze dat. Cultureel nationalisme. Zodat je weet wat je bij komt, wat je bij je. Even een beetje. Even een boodschap. Tadaa! Ja, maar ja, in de tijd van Halbertsma's, hoe ze dit dan net voor de toeristen te doen. Want die binnen er dan al net. In Grauw wennet de familie Halbertsma. Huid, Mem en Fjouwer Swan binnen aanhangers van Menno Simons, menisten dus. Oudste zoon is Joost Hiddes. Hij wordt dominee, maar had boven dat grote belangstelling van volkskunde. Joost Hiddes Halbertsma onderhoudt niet alleen in Nederland, maar rondom in Europa contacten met geleerde lui die het liek als hij verhalen en merkens opziekje en het eigene van haar volk onderzoekje. Een van hen is de verneemde Duitse schrijver Jacob Grimm. Via hem en oren kan Halbertsma uitvinden wat nou krijgt wol en krijgt net typisch Friesk is. Halbertsma slaagt zelfs ook aan het schrijven. Maar zijn broer maakt hij een groot volksboek, de Riemen en Teltjes, met allerlei verschillende verhalen. Dit boek zet weer orenmeesken aan het schrijven van Frieske verhalen. Zo ontstiert er een heel nieuwe beweging van schreeuwers die beginnen te werken in de volkstaal, het Friesk. Joost Hiddes Halbertsma is ook de eerste die een echt wetenschappelijk Friesk wordboek geerstellen wil. Hij komt net verder als de letter F, maar oren zullen zijn werkletter A maken. Ik zamelt er allerlei voorwerpen dat ervan denkt dat die typisch Friesk ben. Deze sammeling zal letter de start wijzen van het Friesk Museum. Bulte met tijd zal het kosten. Vrije tijd, wat te verstaan. Want hij verdient er geen cent mee. Maar hij doet het maar nog en willen. En dat had er wanneer ik. Joost Hiddes Halbertsma. Hij zocht amper die fleurige boordjes nog. Want hij went het al lang niet meer in zijn dierbare plakje Grauw. Hij is verhuizen naar Deventer. En dat is het slimste net. Deventer is een prachtige stad. Maar wat wel treurig is, zijn vrouw reikt al heel jong bij. En het wordt nog slimmer. Treien van zijn baan moet er te hoofd brengen. Dus een beetje verdievendage, een aardige hobby, die kan er wel broeken. Joost Hiddes Halbertsma is net de enige die hem in de 19e eeuw interesseert voor de Friese cultuur. Ik orenmeesken beginnen had te verdiepen in dit onderwerp. En overal worden historische en culturele verenigingen opgericht. Maar nimmer is zo ambitieus, zelfs fanatiek en invloedrijk als Joost Hiddes Halbertsma. Halbertsma's doel is niet direct om de Friese cultuur boven de orenculturen te stellen, maar om die een eigen plakje te hebben. Spietig genoeg is hij met zoveel zaken tegelijk dwaande dat er lang niet alles aanmaatje kan.
Maar na zijn idee ben een heel soort oren verder gaan met Halbertsma's werk. Ze had deze Mr. Friesland een ogrieselijk soort beschutten voor de Friese cultuur. Want alles wat typisch Fries kwam, dat mocht niet versoepen in het geweld van het nieuwe Europa. Maar dat moest druwen bluwen op de wegen van de moderne tijd. En op nota slag het dat heel aardig. Maar voor hoe lang nog? Joost moet je het weten.